Nou Monique, Ja. wat zie je er prachtig Draf, uit. de wilde beesten. Kom uit je zwembad. Rest op bouwen. En nou ja, qua beweging zijn we ook een beetje Wij zijn vandaag te gast bij het Brouwerslokaal in Groezen. Het is nu rustig, maar dat kan straks zomaar veranderen en dan hoort u misschien wat herrie. Ja, dat hoort nou een keer in een brouwerslokaal, oftewel een café. Mijn gast die zorgt ervoor dat wij eigenlijk, als we dat zouden willen, zonder eigen auto, zonder problemen lekker door Zeeland kunnen rijden. Met een chauffeur er nog bij. Zijn logo, dat zien we steeds vaker verschijnen. Dat rijdt door heel Zeeland en Zeeuws-Vlaanderen rond. En de nieuwste service die zijn club biedt, dat is de Flextaxi. In Zeeuws-Vlaanderen noemen we dat gewoon de hub. Welkom bij mij aan tafel, Ruben de Loof. Jij bent directeur van Reizen door Zeeland. Dat is een nieuwe organisatie, maar eigenlijk ook weer niet helemaal een nieuwe organisatie. Hoe zit dat? Wat is Reizen door Zeeland nou eigenlijk? Ja, Reizen door Zeeland is de organisatie die als het ware regie voert over allerlei verschillende openbaar vervoersvormen, die we gecombineerd publieke mobiliteit noemen. En dan moet je denken aan de Flextaxi, de hub, maar bijvoorbeeld ook het WMO-vervoer, leerlingenvervoer, maar ook straks de busconcessie, die overgaat van Connection. De gewone grote bussen en de buurtbussen, die horen er ook bij. Ja, de buurtbussen, daar voeren wij ook als het ware die regie over. Al zijn dat natuurlijk vrijwilligersorganisaties waarvan wij heel blij zijn dat ze er überhaupt zijn. En dat is ook een hele mooie aanvulling op de mobiliteitspuzzel die we hier moeten leggen. Ja, Zeeland loopt daar in zekere zin een beetje mee voorop, met name met dat flexstuk heb ik begrepen. Waarom lopen we voorop? Hoe komt dat? Nou, er is vanuit het ministerie van INW op een gegeven moment gezegd van we willen een pilot gaan doen, een proef. Daarvoor hadden ze een grote subsidiepot. De helft van die subsidiepot die is naar Zeeland gekomen, de rest is verdeeld over 5 andere regio's. Nou, dat geeft wel aan de gradatie van de proef die we hier doen. Maar waarom was Zeeland daarvoor uitgekozen dan? Omdat we een leuk plan hadden of omdat het hier... Waarom eigenlijk? Nou, je ziet eigenlijk dat over de afgelopen decennia heen het openbaar vervoer verschaald is. En in die landelijke regio's zit je dan dus met een uitdaging. En nu is het zaak om het tijd te keren en te zorgen dat we die publieke mobiliteit op een hoger plan brengen. Ook in landelijke gebieden, waarbij dus het netwerk van de buslijnen bijvoorbeeld veel minder dicht is dan in de Randstad. Oké. Laten we die vibe even vasthouden. We moeten tij keren. Is het tij nu gekeerd met de Flextaxi of de hub? Want mensen zijn super enthousiast. Ik bedoel, wie je ook spreekt, die al met die de Flextaxi al eens genomen heeft, die denkt van, hé, maar dit is leuk. Dit is heel anders dan wat ik gewend ben met het openbaar vervoer. Het is tof. Ja. Is het tij daarmee gekeerd? Is dat de hele omwenteling? Nou, ik denk dat op het moment dat wij de hele puzzel gelegd hebben en de boel echt goed onder controle hebben, waarbij al die verschillende vervoersstromen op elkaar zijn aangesloten, dan kunnen wij op deze manier echt wel een hele grote bijdrage leveren aan het transformeren van het openbaar vervoer in landelijke gebieden zoals Zeeland. En dan is dat echt iets blijvends. Want hoor ik jou dan ook zeggen dat in de rest van Nederland er echt naar ons gekeken wordt? Van als dit lukt, dan wordt dat ook naar andere regio's ik heb vanmiddag een bezoek van de staatssecretaris gehad. Omdat er in de Tweede Kamer uitgebreid debat is gevoerd over die publieke mobiliteit in regio's zoals Zeeland. En dat staat echt wel hoog op de agenda, ook in Den Haag. Ja. Oké. Laten we die vormen van openbaar vervoer, die ladder eventjes aflopen. Dan hebben we allemaal weer een beetje in beeld hoe het ook weer in elkaar zit. Want het begint natuurlijk met de bus. De gewone, de grote bus, zal ik het maar even noemen. We zijn nu gewend aan Connection. Dat valt onder de provincie. Dat hoort ook bij Reizen door Zeeland? Ja, op termijn wel. Het is nu zo dat inderdaad de provincie beheert de concessie van Connection. En EBS is de nieuwe busvervoerder in Zeeland. En die begint in december 13 december dit jaar. En de provincie is nu die implementatie aan het doen, zodat we zo geruisloos mogelijk overgaan op de nieuwe vervoerder. En vanaf dat moment gaan wij als Reis door Zeeland die concessie, zoals ze dat dan noemen,
beheren. Dus Dan regie gaat voeren. het ook beheren van jullie ook, nee, reizen door Zeeland. Exact. Maar nu nog niet dus. Nu valt de grote bus, er nog niet onder. Ja. Die bus, hè, want straks gaat dat dan veranderen. Nu staat er overal Connection op, straks komt er dan EBS op. Om de zoveel jaar verandert dat. Wat verandert er nog meer behalve dan dat het logo verandert? De dienstregeling die wordt op een aantal plekken nog aangepast. Dat gebeurt nu ook in mei al. Oké. Dat maakt de aanvulling van de hub en het belang van de buurtbussen alleen maar groter. En we denken dat we op deze manier... Hoor ik jou in verdekte woorden zeggen dat het eigenlijk een beetje verschraald wordt, het busnet? Ten opzichte van... Uiteindelijk is dat meegevallen. Oké. Dus die impact die is beperkt. Zeker met de hub die we nu hebben als aanvulling daarop. En het is op een gegeven moment natuurlijk een soort van balans die je moet zoeken. Want de hub is echt een aanvulling op de rijdende buurtbussen en de grote bussen die rondrijden. Dat netwerk blijft bestaan. Dat zijn als het ware de hoofdaderen. En de hub die is daar een aanvulling op. En de gedachte is natuurlijk dat je veel beter met kleinere autootjes, meer kleinere autootjes, dat fijnmazige stuk, dat fijnmazige werk kan doen. Bovenop de grote buslijnen. Omdat het nou eenmaal efficiënter is om, als je met 4, 5 mensen in een busje van 8 rijdt, dat is een stuk logischer dan in een bus van 50 man. Al is een chauffeur in principe, kijk, een grote bus verbruikt meer benzine enzovoorts, of diesel, straks elektriciteit. Maar in principe een chauffeur is een chauffeur, ja, die moet toch betaald worden. Of die nou 3 mensen vervoert in een kleine bus of in een grote bus. Ja, nee, dat is waar. In die zin, Maar er zit wel een verschil. ja, maar het is vooral de flexibiliteit in de zin van, dat de hub die vult echt aan op momenten dat er ook geen bus is. Die is vraaggestuurd. Dat is echt vraaggestuurd. Die belt hem of je appt op de app. Ja, via Daar gaan we het zo nog even over hebben, maar nog even over de bus. Hè? Want het logo verandert, de lijnen gaan ook wel wat veranderen. En ik noemde het net al even tussen neus en lippen door, maar het wordt ook elektrisch vervoer. Hè? Ja. Dat is wel nieuw, want ik bedoel, nu lijkt alles gewoon op diesel volgens mij. Ja. En op gas. We hebben volgens mij padbussen die op gas rijden. Ja. Maar, gaat dat nog grote klappen geven, denk je? Want... Nou, dat zal niet vanaf 13 december direct voor alle bussen gelden. Volgens mij hebben we in Utrecht ook gezien wat voor problemen dat geeft. Ik wou het niet zeggen, maar het is natuurlijk wel gedonder af en toe. Ja, absoluut. En iedereen is zich daarvan bewust. Okay. En weet ook dat je dat verhaal, zoals in Utrecht, dat je dat hier in ieder geval niet wilt. Dus op die manier probeert men al te kijken van wat kunnen we daarvan leren. En hoe zorgen dat die implementatie wel geruisloos verloopt. En wat zijn realistische ambities met emissievrije bussen. Dus het gaat wat gefaseerder ingevoerd worden, denk ik. Ja. Niet alles tegelijkertijd, maar... Gefaseerder dan aanvankelijk maar ook dan in 2024 het idee was. Maar ik kan me voorstellen dat de uitdagingen hier misschien nog wel groter zijn dan in Utrecht. In de zin van de uitgestrektheid. Ja, een batterij gaat een bepaalde aantal kilometers mee, maar je moet die veel meer kilometers rijden om van A naar B te komen. Ja, het is een hele nieuwe realiteit en daar moeten die busvervoerders zich ook weer eigen in maken. Ja, oké. Je noemde net van de buslijnen zijn in feite het hoofd, de hoofdaders, zeg maar, het hoofdnetwerk. Zijn er nog schokkende veranderingen in? Nee, niet dat je zegt van dat is echt een gigantische verandering. Wat ik zeg, er is al behoorlijk wat veranderd over de afgelopen jaren. Nu ook in mei weer. Minder kon het bijna niet qua hoofdlijnen, zeg maar. Nou ja, je kan je op een gegeven moment afvragen als je dat soort hoofdaderen ook zou gaan verlagen. Is het dan nog wel goedkoper om dat soort trajecten met een hub te rijden? Ja. En daar zullen we een balans in moeten vinden. En wat belangrijk is om te weten is dat binnen de concessie die nu gesloten is, dat het busvervoer met 30% opgeschaald kan worden of afgeschaald kan worden. Met een bepaalde aanlooptijd. Maar dat is wel een knop waar wij als reizen door Zeeland aan kunnen gaan draaien. En wat betekent dat in de praktijk? Wanneer zou je zeg maar 30% meer bussen laten rijden of 30% minder? In wat voor gevallen kun je me voorstellen? Nou, op het moment dat wij bijvoorbeeld zien dat er een bepaald traject heel veel gereisd wordt, dan kunnen wij uiteindelijk natuurlijk een analyse gaan doen van oké, we rijden er nu heel veel van dat soort ritten met de hub.
Dat kost ook capaciteit. We weten ongeveer wat dat kost. Wat zou het kosten om daar een buslijn in te Om weer zetten? gewoon een gewone buslijn te laten rijden. Dat zou kunnen. Het kan natuurlijk ook de andere kant op. Dat we zeggen van, we weten dat hier een buslijn rijdt. We weten de bezetting daarvan. Wij kunnen een inschatting maken van, dat kunnen we waarschijnlijk beter of goedkoper of gebruiksvriendelijker doen met de hub. Oké, goed. Dan nog even de buurtbus. Is in feite ook gewoon een bus, want ze rijden ook een dienstregeling, want dat is het kenmerk zeg maar, van bussen. Waarin verschilt die nou van de gewone bus, de buurtbus? De buurtbus wordt gereden door vrijwilligers. Dus dat is al een heel mooi iets. En ze rijden inderdaad gewoon een dienstregeling die je ook in de app gaat terugzien. Mm-hmm. Dus het is zo dat de hub ook een aanvulling is op de buurtbus. Net zo goed als dat die een aanvulling is op de gewone bus. Dus het is geen vervanging, het is niet Zeker als niet. vervanging, het is ook geen concurrentie. Nee, een aanvulling op wat er aan dienstregeling bussen, of het nou buurtbussen of gewone bussen zijn, Ja. daar is het een aanvulling op. Zo is het bedoeld. Ja. En op het moment dat die niet meer rijden, in het weekend, 's avonds vaak, Ja. dan wordt het hoofdvervoer in principe, Klopt. de hub, toch? Klopt, ja. Oké. Die buurtbus die blijft dus ook gewoon bestaan na december als EBS het overneemt. Gaan die ook elektrisch rijden trouwens? Volgens mij wel, weet ik niet zeker. Oké. Nou, dat is wel... we lopen wel een beetje voorop, denk ik dan toch. Zo langzamerhand hier. Ja, dat zou heel goed kunnen. Zelf zou ik dat niet durven zeggen, dat denk ik wel. Nou, dan die flextaxi, de hub. We hebben het er Ja. al een paar keer over gehad. Hè. Ik zei net, mensen zijn er hartstikke enthousiast over. Want in de eerste plaats waren ze nieuwsgierig. Overal stonden borden hub, van die groene dingen. Ik zag het met carnaval ineens ook al overal verschijnen. ik heb het gezien. En dan kan het zijn dat het zeg maar afgebrand wordt, maar dat is niet zo. Het werd echt liefdevol omarmd. Het is liefdevol omarmd door mensen. En tegelijkertijd hoor ik die mensen dan ook wel dat ze een beetje bang zijn van, ja, dit is te mooi om waar te zijn. Dat kan niet. Er zijn al eens voorgangers geweest en die gingen uiteindelijk aan hun eigen succes ten onder, want dat was allemaal te duur en dan werd het de nek weer omgedraaid. Ja. Gaat dat ook gebeuren met de hub? Nee, dat Met geloof ik onze niet. hub? Ja, onze hub, nee. Dat geloof ik niet. Ik denk dat we echt een heel sterk platform hebben om te zorgen dat we met de juiste middelen, met het juiste budget, zoveel mogelijk mobiliteit kunnen bieden. En we zullen op zoek moeten gaan naar die optimale mix. Waarbij we gaan zeggen van oké, de flex zoals die nu wordt gereden, houdt nog niet voldoende rekening met de buslijnen die er zijn. Dus even om dat toe te lichten, in de praktijk betekent dat je misschien ook wel een stuk met de bus had kunnen doen, maar nu zegt de app geeft gewoon aan of als je belt van nou wij komen je gewoon ophalen met de hub bij wijze van spreken, en we rijden gewoon daarheen waar je naartoe wil. Precies. Dat is heel luxe. Dat is inderdaad luxe. Dat is misschien te luxe. Moet ik het zo Ja, zien? in sommige gevallen wel. Zeker op het moment dat dat gewoon een rechtstreekse buslijn is, ja, pak die bus. Dat snapt iedereen. Gebeurt nog niet in alle gevallen en dat is een softwarematige beperking. Dat is voor ons Je bedoelt dat de app dat gewoon nog niet aan kan eigenlijk? Ja, de planner als het ware in de app. Ja. Dus die houdt daar onvoldoende rekening mee. En dat is iets wat we op hele korte termijn in gaan brengen. Waardoor we steeds meer rekening gaan houden met die buslijnen, met die buurtbussen. Zodat we die optimale mix gaan vinden. Alleen, dat is niet een kwestie van de knop omzetten en dan opeens gebeurt dat. Nee, je moet je eigenlijk voorstellen dat jij bepaalde trajecten hebt. Waarbij je bijvoorbeeld een stuk met de bus gaat doen. Oké, dan moet je dus een stuk flex hebben en een stuk bus. Hoe sluit het dan op elkaar aan? Hoe zorg ik dan dat met die hub, dat ik mijn aansluiting wel haal? Want anders moet ik misschien een uur wachten op de volgende bus. Ja, dan dat is volgens mij dood in de pot. Exact. Dus of we moeten heel als je nog 2 zuinig zijn. kilometer moet wandelen of zoiets, dan denken mensen ook van ja, dat was nou net niet de bedoeling. Nee, dus we moeten heel zuinig zijn op het stuk wat iedereen juist zo waardeert in die hub. En we zullen ergens op een gegeven moment een keer een afweging moeten maken van oké, ik kan nu van A naar B en dan pak ik buslijn 5 en daarna 20. Maar dan doe ik er 1,5 uur over. Als ik deze met de hub doe, dan is het 20 minuten. Ja, dan kan je op een gegeven moment af gaan vragen, moet ik nu die klant naar die buslijn toesturen? Of zeg ik in die gevallen van, nee, die ritten doen we met de hub.
Want En- het verschil is dan te groot in tijd om het acceptabel te laten zijn. Exact. En waar die balans gaat liggen, dat weet ik nu ook nog niet. Maar dat is wel waar we naartoe gaan werken om steeds beter die balans te vinden. Oké, dus dat zijn... Jij gaat aan knoppen draaien in de loop van de tijd. Ja, maar wel heel voorzichtig en hele kleine stapjes. Want iedereen beseft zich dat de hub mega succesvol is op dit moment. Dat iedereen het omarmt. Dat is een groot goed. Dat maakt het ook succesvol. Het moet gebruikt worden om uiteindelijk ook toegevoegde waarde van te hebben. Dus daar moeten we heel voorzichtig mee omgaan. Dus we gaan absoluut geen gekke dingen doen, waardoor de hub opeens niet meer zo interessant is als dat die nu is. Nee. Maar we willen wel dat we een duurzame oplossing hebben die ook betaalbaar blijft. Ja, op dat punt nog even inhakend. Want ik zei net, er is in Zeeuws-Vlaanderen bijvoorbeeld wel eens een voorganger geweest. Waarvan de toenmalige wethouder die zei toen van, nou ja, de buschauffeurs die lijden hier aan een eenzaamheidssyndroom. Want de CV-taxi heette dat, geloof ik. Die reed dan altijd achter lege bus aan. En ja, dat is nu ook een beetje wat er gebeurt, omdat op dezelfde trajecten dan de hub rijdt. Dat kan natuurlijk niet de bedoeling zijn. Nee. Dat is toen ten onder gegaan aan zijn eigen succes. Het werd gewoon veel te duur. Ja. Is het nu ook zo duur, de hub? Of valt het nog binnen de marges van wat je bedacht had? Het valt echt nog wel binnen die marges. En kijk, als je ergens aan begint en iets is nieuw, dan heb je kinderziektes, dan heb je snijverlies. Dus dat we realiseren ook met alle deelnemers, die snappen dat ook. Dus we moeten gewoon zorgen dat we zo snel mogelijk gaan naar de meest optimale mix. Dat wordt een zoektocht, maar ik heb er echt vertrouwen in dat we die gaan vinden. En dan denk ik dat het een supermooie aanvulling is op het bestaande busnetwerk. En dat heel veel andere regio's in Nederland, vergelijkbaar met Zeeland, daar jaloersmakend naar kijken. Oké, mooi. Nou, om dan nog even de hele ladder af te maken van wat allemaal in dat publieke vervoer zit. Want jullie doen ook de WMO-taxi regelen. Dus mensen die hebben dan een pasje en dan, nou ja, als je niet goed te been bent of wat dan ook, dan kun je, of boven een bepaalde leeftijd kun je daar gebruik van maken. En het leerlingenvervoer, wat houdt dat ook weer in, het leerlingenvervoer? Kun je dat nog even kort toelichten? Ja, we brengen als het ware elke ochtend de leerlingen naar school en halen ze weer op. En dat zijn bepaalde groepen leerlingen. En dat wordt door jullie gepland ook, zeg maar. Ja. Dus ja, jullie zorgen dat er de taxi staat die nodig is. Misschien zelfs de taxi met precies die chauffeur. Want anders gaat de betreffende leerling... Ja. Vindt dat maar niet fijn dat er ineens een ander is, dat soort... Ja. Oké. Ja. Ja. En die rijden door heel Zeeland. Hè? Dat, Ja. Ja. En tenslotte, in de beleidsplannen, maar in hoeverre dat ook echt zo is, weet ik eigenlijk niet. Maar is er ook sprake van deelvervoer? Wat zeg maar op... En nou komt het woord hub weer even ter sprake. Ja. Wat op hubs neergezet zou kunnen worden. Dus deelfietsen, deelauto's, deelscooters, deelstepjes, weet ik veel wat er allemaal nog is. Valt dat ook onder jullie verantwoordelijkheid? Op het moment dat dat soort initiatieven worden opgestart, dan zou dat inderdaad logischerwijs onder onze paraplu vallen. Er is op dit moment nog geen sprake van. Maar er zijn wel al wat initiatieven met deelfietsen en zo, en deelscooters. Met name in de westelijke kant van Zeeuws-Vlaanderen. Die zijn er wel. Ja, maar die vallen op dit moment nu nog niet onder onze paraplu. Het zijn particuliere initiatieven dan of zo? Of kunnen die er sowieso ook wel aansluiten als dat Nou, we kunnen daar altijd mee in gesprek gaan van hoe zouden we dat in kunnen bedden. Alleen dan moet je wel zorgen dat dat in de software heel goed werkt en dat de klant daar geen problemen aan ondervindt. Dat hij er ook op kan rekenen dat het goed werkt en zo. En ik heb zoiets van, ik wil eerst focussen op zorgen dat we die busverbindingen, dat we die niet cannibaliseren. Dat we niet gaan concurreren met de bus of de buurtbus. Dat is echt punt 1. Prioriteit nummer 1. En het tweede is dat we gaan kijken van hoe kunnen we nou zorgen dat we de capaciteit binnen het WMO-vervoer, de voertuigen die het WMO-vervoer nu rijden, hoe kunnen we die nou ook inzetten voor flexvervoer, zodat we meer capaciteit krijgen, zonder dat het serviceniveau van de WMO-klant naar beneden gaat. Oké. En dan als laatste, en dan wil ik afronden. Je kunt de flextaxi, de hub, je kunt bellen. Hè?
naar het centrale nummer van jullie Appen. app. En je kunt, jij kunt appen. Via de app. Ja, je hebt een app natuurlijk ook. Ja. Dus mensen die een smartphone hebben, die kunnen appen. Maar mensen die dat niet hebben, die kunnen ook gewoon bellen en vragen van wij willen graag van A naar B, wil je een reis voor mij boeken? Dat kan alle twee, hè? Kan alle twee. Het is wel zo dat als je via de app hebt geboekt, dan kan je je rit zien. Je kan je rit annuleren, Het heeft heel veel aanpassen. voordelen. Het heeft heel veel voordelen, maar je maar kan ook nog bellen. Mijn ouders hebben geen smartphone, om maar wat te noemen. Dus Ja. dan wordt het ingewikkeld om het te boeken met de app. Dat, Klopt, gaat nee, hem die niet mensen worden. die worden zeker niet uitgesloten en die kunnen gewoon blijven bellen. Dat gaat ook echt niet veranderen. Super. Ruben, bedankt voor je verhaal. Heel veel succes met reizen door Zeeland en vooral met de mooie hubtaxi. En laten we hopen dat die nog heel lang rijdt hier in ons mooie Zeeuws-Vlaamse land. Dankjewel. Beste kijkers, als u nou wat meer wil weten van reizen door Zeeland en wat het voor u kan betekenen, kijk dan even op de website www.reizendoorzeeland.nl. En ja, als u de app downloadt, als u een smartphone heeft tenminste, dan kunt u ook gewoon boeken en betalen als u dat zou willen. Blijf kijken en tot de volgende aan tafel.